Eindelijk was het afgelopen weekend zover voor de Ruuk in Blitterswijk. In 2020 bestonden ze namelijk al 66 jaar, maar het grote feest kon om bekende redenen toen niet doorgaan. Nu, 2 jaar later, werd het ingehaald met een nieuwe prins, prins Leon, die al in maart uitkwam. Ja, het zou officieel voor carnaval zijn, maar omdat we toen weer met de corona te maken hebben, is dat net voor carnaval weer open gegaan. En dat was eigenlijk te kort dag om toen de prins uit te roepen. Dus toen hebben we eigenlijk besloten in samenwerking met het bestuur, omdat Ralf, die nu voorzitter is, dat hij toen prins was. En met het jubileumjaar wilden ze toch een andere prins hebben. Dus, en toen zijn ze op het plan gekomen om het half vaste te doen. In principe kan iedereen prins worden. Alleen in het jaar dat je jubileum hebt, probeer je een prins te vinden die ontzettend gelegen is in het dorp. Iemand die heel veel voor de verenigingen heeft gedaan. Dus een prominent persoon van je dorp probeer je dat jaar natuurlijk bewust uit te kiezen. Met Leon hebben we echt iemand die volop in het verenigingsleven staat. Dus daar zijn we heel blij mee. Vandaag is de receptie van het 6x11. Dus als het goed is komen dadelijk ook weer die verenigingen die gisteravond hier waren. En die komen dan allemaal hier weer een handje geven en even naar de muziek luisteren en natuurlijk even wat drinken. En ja, ook voor de mensen in het dorp natuurlijk. En de verenigingen hier in de buurt. Wij schuren tegen 2 gemeentes aan. Dus wij horen bij gemeente Venray. Maar ook de gemeente Horst zit natuurlijk dicht bij ons. Dus ook daar verwachten we vandaag collega-verenigingen van. Toch heeft de vereniging in die 2 jaar niet stilgezeten. Ja, we hebben ook alternatieven bedacht met dingen die we wel konden. Proberen in de modus te komen van kijk niet te lang wat je niet kunt, maar probeer te bedenken wat je wel kunt. Dus we zijn ook een online review hebben we gedaan. Ja, wat van die activiteiten. En afgelopen seizoen konden we natuurlijk net voordat de carnaval begon, kwam er toch nog groen licht. Dus toen hebben we daadwerkelijk ook nog bij ons in de zaal activiteiten georganiseerd. We hebben een druk programma. We hebben nou dit weekend hier. Volgend weekend hebben we andere jubileumverenigingen. Naar Leunen en naar Kasterij. Dan hebben we nog een vorstenwissel in Veulen. En dan nog in Oostermunt in januari nog een jubileum. Ja, we hebben straks gewoon in januari ons normale programma met voorbals. Dus we hebben een liedjesavond en we hebben voorbals voor de jeugd. En op 14 januari hebben we nog een keer een specifiek jubileumfeest bij ons in de zaal. Dan hebben we ook een kleine reunie bij voor oud-leden, oud-boerbruidsparen, oud-prinsen. Dus daar zullen we dan met het dorp alleen nog een keer in het klein zullen we het jubileum daar nogmaals klein vieren voor het dorp. En waarom moet nou iedereen uit de omgeving hier zo'n beetje naartoe komen naar Blitterswijk? Wat maakt het hier nou zo bijzonder? Nou, ik denk dat iedereen op het moment ontzettend hunkert om weer te mogen feesten na zo lang corona te hebben gehad, waarin alles stil lag. En nu hebben we de tijd dat alles weer open mag. En wat is er mooier om dat met al je collega-verenigingen samen te doen. En gisteren hebben we een ontzettend groot feest gehad, waarin je kon zien dat iedereen heeft gehunkerd om het feest weer opnieuw te vieren. En dat gaan we vandaag nog een keer overdoen.